De Nationale Assemblée heeft op donderdag 3 februari 55 personen genaturaliseerd tot Surinamer. Hiertoe is de ontwerpwet houdende verlening van de Surinaamse nationaliteit door naturalisatie met 46 algemene stemmen aangenomen. Minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie legt de nadruk op respect tussen bevolkingsgroepen als ook respect voor nieuwkomers in de Surinaamse samenleving. Hij sprak namens de regering dank uit voor de goedkeuring. Goed, dan gaan we stemmen. Wet van houdende verlening van de Surinaamse nationaliteit door naturalisatie aan Holder, Hesseron, Mark en 54 anderen. Artikel 1 woord of stemming. Artikel 2 woord of stemming. Considerans en intitulé woord of stemming. Het gehele ontwerp wordt thans in stemming gebracht zoals gewijzigd. Wie is voor? Wie is tegen? 0. Nee, ik zie. Ik zie mevrouw Wilson zich haasten. Ja, opnieuw. Ja, zowel voorstemmen als lid van de commissie kunnen we herhalen. Wie is voor? Ja. 46. Wie is tegen? 0. Dus deze wet is met 46 algemene stemmen aangenomen. Goed, dan feliciteren we de mensen. Ja. 55 met hun Surinamerschap. Maar ook de commissie die hard heeft gewerkt. En we gaan harder werken. Want we hebben een achterstand om in te lopen. En dat moeten we doen. Ja, we zien er. Mensen kunnen niet zo lang wachten. Ja. We hebben processen die we moeten naleven. Goed. Dank u wel, voorzitter. Ik wil u, geacht college, dankzeggen om de wet voor naturalisatie van Holder, Hesseron, Mark en 54 anderen goed te keuren. Dankzeggen. De regering vindt het van uiterst belang dat in de pluriforme samenleving die Suriname is, er respect bestaat tussen de verschillende bevolkingsgroepen, maar ook respect voor nieuwkomers, vreemdelingen die zich willen vestigen in Suriname en die voldoen aan de voorwaarden voor verblijf en zich daarna ontwikkelen tot burgers die een bijdrage leveren aan dezezelfde samenleving. Ik wil u dankzeggen, voorzitter, en uw college.